De basis van de Hasselse graanjenever is eigenlijk ontstaan in begin 1900 door de familie Massy en is eigenlijk gewoon een beetje aangepast aan de noden van de hedendaagse drinkcultuur. We zijn de derde generatie en ook de vierde generatie is actief. Ronnie zijn zoon en mijn dochter werken hier samen. De zaak is gestart in 1905, dus iets meer dan 110 jaar geleden. We maken ongeveer 200 verschillende soorten alcoholische dranken, waaronder de Hasselse graanjenever en de heeborrel. Deze twee zijn opgenomen als erkend Vlaams streekproduct. De basis voor de Hasselse graanjenever is graanalcohol, Hasselse moutwijn en jeneverbessen. De jeneverbes en de moutwijn moeten ook van de regio Hasselt afkomstig zijn en moeten ook in het district Hasselt met elkaar vermengd worden. Voor de heeborrel is de basis alcohol, heidebloempjes en gezoet met honing. Het ontstaan van een drank gebeurt intern, volledig. Dus wij hebben dat samen gedaan met ons schoonvader in de tijd. Hebben wij leren proeven, leren smaken, mengen en zo creëren we eigenlijk altijd zelf de drank. De jenever kan eigenlijk met van alles vermengd worden. Men kan daar in gerechten doen. Er zijn enkele recepten verschenen in het boekje van Vlam ooit. Voor de heeborrel is het iets makkelijker. Dat kan dus gebruikt worden zelfs op ijscrème. Dat kan gemaakt worden of gebruikt worden voor pannenkoeken. Er zijn er ook die er een aperitief mee maken, dus die het aanlengen met schuimwijn, cava, zelfs champagne. Dus daar is het meer uiteenlopend dan met jenever. De pure drank van de jenever is liefst op kamertemperatuur, omdat je dan het meeste smaak hebt. De heeborrel kan best bewaard worden in de ijskast en dan ook ijskoud gedronken worden.